sindsdien hangt er een beetje een grimmige sfeer en eigenlijk vertrouwt niemand echt elkaar. Ongeveer 1,5 maand geleden, toen is er hier een brand geweest. Daarvoor zijn al meerdere incidenten geweest waarbij regenboogposters in de fik zijn gestoken. En toen uiteindelijk is dat dus de laatste keer dat dat gebeurde, is er ook een brand ontstaan op de 8e verdieping. En zijn er dus ook zelfs mensen gewond geraakt. Toen moest iedereen hun kamer uit. Ik was er zelf niet, gelukkig, want ik zou er best wel van schrikken. Het is natuurlijk zo wel dat we denken dat het iemand is die hier woont. En het is dus nog wel steeds een heel naar idee dat het kan dat diegene hier nog steeds rondloopt. Daarom hebben we veel contact met Duo en is de beveiliging er nog. Hebben we camera's, kan je de zijdeuren niet openmaken vanaf de buitenkant. Noem het op. Op het begin zat er een beveiliging 24/7 hier beneden. En nu is die er onregelmatig. Ook juist zodat mensen die daar misbruik van willen maken niet precies weten wanneer de beveiliging er is. Maar voornamelijk 's nachts als het goed is. Maar ik denk wel dat als de beveiliging weggaat, mensen zich wel echt weer onveiliger gaan voelen. Ook omdat er dus nog steeds niemand is opgepakt. We hebben een WhatsApp-groep. Ik ben er niet zo actief in. Ik ken ook niet heel veel mensen van het gebouw. Maar ja, er zijn wel heel veel mensen die zich echt niet veilig voelen en die zich er ook best wel druk om maken. De sfeer is wel goed. Er is ook wel meer contact juist. We hebben bijvoorbeeld laatst een bewonersborrel gehad. Er is nu een bewonerscommissie en er dus eigenlijk meer contact en sociale cohesie onder de bewoners. Dus dat is goed. En er zijn ook geen verdere incidenten echt geweest. Je spreekt elkaar ook sneller aan, je zegt sneller hoi. In een groepset wordt er ook meerdere keren gevraagd met van hey, ben ik de enige die niet goed slaapt? Het scheelt dus heel erg dat we nu nog steeds bijvoorbeeld beveiliging hebben en camera's en er dus wel meer sociale cohesie is. Dus ik ben niet van plan om een andere woning te zoeken. Je hebt iets meegekregen van de woningmarkt in Amsterdam, toch? Het is zeg maar geluk dat wij hier wonen. Op zich, wonen is prima. Het is een superleuke buurt. Het is gewoon alleen echt heel erg kloten dat dit is gebeurd. Het is niet zo makkelijk om een kamer te krijgen in Amsterdam. Dus ja, je zit hier gewoon een soort van vast. Want ja, je kan niet zomaar ergens anders heen verhuizen. Het is ook niet alleen maar dit gebouw, hè. Het is ook gewoon de wijk soms een beetje. Ook niet heel lang geleden stond er een auto in de fik voor het gebouw. Verder in de buurt worden er nu ook dingen gedaan met regenboogvlaggen waarvan ik denk dat is ook echt niet oké. Ik heb gehoord dat er ruiten worden ingegooid, vlaggen van de stok worden afgehaald. Allemaal regenboogvlaggen. Toevallig altijd als ik dus uit de metro stap en dan naar het gebouw loop. Ik word best wel vaak nageroepen, gecatcalled. Wat ook niet echt heel fijn is. Ik zou het heel leuk vinden als er een supergrote regenboogvlag beneden komt en dat de beveiliging ook nog een beetje oké blijft. En dat iedereen weer gewoon terug kan naar zijn woning en dat we met elkaar gewoon dit gaan oplossen. Om echt het veiligheidsgevoel weer terug te krijgen, ja, wil iedereen gewoon graag dat er iemand wordt gepakt natuurlijk. Dat zou het meest helpen.